Okay, you can come this side. Because I'll read from there. It's a joy to be back here in Het Kervel. Het is een vreugde om weer terug te zijn hier op het Kervel. Deze heb ik nu uitgezet. Hierboven, hè? Maar daar gaat hij hieruit. Oh ja, nu zie ik hem. Oké. Ja. Okay. Beter. I thank the Lord for bringing me back here to Het Kervel. Dus ik dank de Heer dat hij mij terug heeft gebracht op het Kervel. Those of you who do not know me, Voor degenen van jullie die mij niet kennen, my name is Devar Kujur mijn naam is Devar Kujur and I come from India. en ik kom uit India. And I'm from the irregular lines, En ik kom van eigenlijk de onofficiële wegen, but I go to the regular church. maar ik ga wel naar de officiële gemeente. And I'm an ordained elder. Ik ben een ingezegende ouderling. And I can see that both the lines have to work together. En ik ben van mening dat de verschillende kanalen samen moeten werken. I thank the Lord for bringing me here. Ik bedank de Heer dat hij me hier bracht. Had I come 2 days later, Dat ik kwam wel 2 dagen later. I would have been in India itself. Als ik 2 dagen later was gekomen, zou ik in India zelf zijn. Because of the war. Vanwege de oorlog. Okay, well, my slides are not moving. De slides komen niet tevoorschijn. Technical problems never leave me. Technische problemen die weten me altijd te vinden. Wherever I go, they follow me. Waar ik ook heen ga, ze achtervolgen mij. Right from India to Kervel. Helemaal vanuit India naar het Kervel. Okay, let's see if it works now. Laten we kijken of het nu werkt. No, it doesn't. Okay, yes. Ja. Is this on? I think so. I think it's on. No, that's from there. Ja, beter. Okay. Ja. So just before I would come, Juist voordat ik zou komen, war broke out again in the Middle East. is er weer oorlog uitgebroken in het Midden-Oosten. But it did not escalate. Maar het is niet geëscaleerd. And so by God's grace, I was able to come here. Dus door Gods genade ben ik toch hier kunnen komen. Now I'm wondering how to get back to India. En nu vraag ik me af hoe ik weer terug moet komen. But I know the Lord will make a way. Maar ik geloof dat de Heer een weg And opent. remember, Satan delights in war. Satan verheugt zich in oorlogen. That's from the darkness before dawn, page 33, tells us clearly that Satan delights in war. In dat boek Darkness Before Dawn zegt Ellen White, Satan hij schept behagen in oorlog. And Jesus told us in Matthew chapter 24 En Jezus die zei in Matthäus 24 that there will be wars and rumors of wars. dat er oorlogen zouden zijn en geruchten van oorlogen. And therefore it comes to us as no surprise. Dus het moet voor ons geen verrassing zijn. The world is becoming very unstable. De wereld die wordt onstabiel. And I thank the Lord we still have this freedom where we can assemble together and hear God's word. En ik dank God dat we nog steeds samen kunnen komen en zijn woord kunnen bestuderen. Because very soon the anti-hate laws will not permit us to do so. Want spoedig zullen de wetten ons niet toestaan dit te doen. Now in India I do medical missionary work. In India doe ik medisch zendingswerk. But the non-Christians have become very clever. Maar de niet-christenen zijn heel slim geworden. Say, well, you're using this in order to convert us. Ze gebruiken dit om ons te bekeren. So I had to change
the title that I was using. Ik moest de titel die ik gebruikte veranderen. And so I call myself as a medical social worker. Ik noem mij een medisch-sociale werker. You know, the word missionary means it's connected to Christianity. Wanneer je het woord missionary laat vallen, dan weet men dat het je het christendom erin betrekt. And in India, they look at Christianity as a Western religion. En vanuit India kijken ze naar christendom als een westerse religie. And so we have to be wise as serpent and harmless as dove. Dus we moeten, wat moeten we wijs als de slangen zijn en arglistig als de duiven. We have to get the message out to the Hindus, to the Muslims, to everyone in this world. We moeten de boodschap naar buiten brengen naar de Hindoes, de moslims en iedereen op deze aarde. Because the world is coming to an end. Want de wereld die komt aan zijn einde. Now I had recently we met a lady doctor. Recentelijk ontmoetten wij een arts. She is not a Christian, she is a Hindu. Een jonge vrouw die hindoe is. And she does this Ayurveda treatments. Ze doet een of andere behandeling. Ayurveda. Ayurveda, Ayurveda geloof ik. You know, that's Satan's counterfeit. Dat is Satans, het is dus Satans instrument, een namaaksel van wat wij brengen. And because of the medical work, we got in touch with her. En vanwege het gezondheidswerk kwamen we in contact How met did haar. we get in touch with her? En hoe kwam dat tot stand? You know, God works in mysterious ways. God werkt op bijzondere wegen. My wife had to be sick, Mijn vrouw moest eerst ziek worden. so I had to take her to the Ayurvedic hospital. Dus ik moest haar brengen naar het dichtstbijzijnde hospitaal. No allopathic doctors could diagnose. En geen arts kon haar een diagnose So maken. eventually we went to the Ayurvedic hospital. Dus uiteindelijk gingen we naar dat ene hospitaal. They also could not diagnose the problem. En ook zij konden niet vaststellen wat het probleem was. But the Lord had a plan Maar de Heer had een plan to put my wife in the hospital om mijn vrouw in dat hospitaal te laten komen. so that we can befriend this lady doctor. Zodat we bevriend konden raken met deze arts, deze jonge arts. And that's how we got in touch with her. En zo kwamen we in contact met haar. You know, God works mysteriously. En God werkt op een mysterieuze manier. And whatever circumstances you may be, we should never question God. En in welke omstandigheden wij ons bevinden, we moeten God Because niet Jesus is coming soon. betwijfelen. Jezus die komt spoedig. And we need to tell the world. En we moeten de wereld daarvan vertellen. Well, I'm having a struggle with this. Ik heb hier nogal een beetje worstelingen mee. It's not moving forward. Okay, yes. We need to tell the world that Jesus is coming We soon. moeten de wereld vertellen dat Jezus spoedig komt. Because Jesus said, Want Jezus zei, I go to prepare a place for you. maar ik ga heen om een plaats voor u te bereiden. And if I go, En als ik ga, I will come again. zal ik terugkomen. That where I am, there ye may be also. En daar waar ik ben, dat u ook daar mag zijn. So when Jesus comes, Dus wanneer Jezus komt, God wants many souls to be won into his kingdom. Jezus die wil vele zielen winnen voor zijn koninkrijk. But we have been preaching this message Toen wij deze boodschap predikten, for decades and decades. jaar na jaar, tientallen And jaren, many are saying, zeiden velen, okay, my pointer is not working. Many are saying, where is the promise of his coming? velen zeiden, waar is de belofte van zijn komst? For since the fathers fell asleep, Want sinds de vaderen ontsliepen, all things continue as they were from the beginning of creation. zijn alle dingen gewoon voortgegaan sinds het begin van de schepping. What can we answer to these people? Wat kunnen we antwoorden aan deze mensen? It's a trying time. Het is een testende tijd, een toetsende tijd, zeg maar. Therefore, the title of my presentation is entitled How to be Strong in the Time of Delay. Daarom de titel van deze presentatie is ook hoe sterk te zijn in een tijd van uitstel. We have been waiting for the Lord to come. We wachten op de komst van de Heer. We have been reading in the Bible that Jesus is coming We soon. lezen in de Bijbel dat Jezus spoedig komt. But till date he has not come. Maar tot op de dag van vandaag is hij nog niet gekomen. When we entered the year 2000,
many expected Jesus to come. Toen we het jaar 2000 ingingen, toen verwachten velen hem. Well, Jezus. 26 years have gone by, 26 jaar zijn verstreken inmiddels. and Jesus has not come. Maar Jezus is nog niet teruggekeerd. Remember in 1844, Weet u nog 1844? William Miller interpreted Daniel chapter 8 verse 14, William Miller interpreteerde Daniel 8 vers 14. and he believed that Jesus was coming on October 22nd, En hij geloofde dat Jezus terug zou keren op 22 oktober 1844. He believed that the word sanctuary meant the earth. En hij meende dat het woord heiligdom duidde op de aarde. Many waited for Jesus to come. Velen verwachten hem toen. They waited for him, Ze hebben gewacht op hem. but Jesus did not come. Maar Jezus kwam niet terug. It was a great disappointment. Het was de grote teleurstelling. Many left the faith. Velen verlieten het geloof. They waited. Ze wachten. And William Miller concluded saying, En William Miller concludeerde door te zeggen that in spring 1844 that the 2300-day prophecy will end. dat in de lente van 1844 de profetie van de Now remember, 2200 avondmorgen zou eindigen. William Miller got the date right, but not the event. Vergeet niet, William Miller die had de data, dus de berekeningen had hij correct, maar niet de gebeurtenis. But in this quotation it says, In dit citaat staat er, it says, Miller and his associates at first believed that 2300 days would terminate in the spring of 1844. William Miller en zijn sympathisanten die geloofden eerst dat de 2300 avonden en morgens tot een voleinding zouden komen in de lente van 1844. Whereas the prophecy points to the autumn of that year. Terwijl de profetie zelf heen wijst op de herfst van datzelfde jaar. And so now everyone were waiting for autumn 1844. Dus vanaf toen keek iedereen uit naar de herfst van datzelfde jaar. I'm really struggling with this. But it's coming. It's slower than when I preach. So if you go to Revelation chapter 10, Als je nu gaat naar Openbaring hoofdstuk 10. it says, and I took the little book out of the angel's hand and ate it up. En ik nam het kleine boek uit de hand van de engel en at het op. And it was in my mouth sweet as honey. En het was in mijn mond zoet als honing. You know, God's people were very excited to know that Jesus is coming. Gods volk die waren enthousiast in het besef dat Jezus zou komen. But when Jesus did not come, Maar toen Jezus niet kwam, as this verse says, as soon as I had eaten it, my belly was what? Bitter. zo gauw ik het gegeten had, toen werd het bitter in mijn buik. Many left the faith. Velen verlieten het geloof. Many were discouraged. Velen raakten ontmoedigd. But as you see in verse 11, it says Maar zoals u zag in vers 11, that thou must prophesy again before many peoples gij moet wederom profeteren voor vele mensen and nations en and naties tongues en and tongen kings. en koningen. And therefore we should not be discouraged if there is Dus delay. daarom moeten we niet ontmoedigd raken door dit uitstel. Because in Habakkuk chapter 2 verse 3 says, Want in Habakkuk hoofdstuk 2 vers 3 daar for the staat, vision is yet for an appointed time, want het visioen is inderdaad voor een bepaalde tijd. but at the end it shall speak and not lie. Maar in het einde zal het spreken en niet liegen. So, though there is a delay, though it may tarry, Alhoewel er een uitstel is en het op zich laat wachten. the Lord is saying, wait for it, De Heer gebiedt, wacht erop. because it will surely come. Want het zal zeker It will not tarry. voltrokken worden. Het zal gebeuren. So when you look at the timeline, Wanneer we kijken naar de tijdlijn, right from the church of Ephesus, vanaf de gemeente Ephesus,
Let's just go briefly. Daar kijken we even kort naar. Remember, after Jesus ascended to heaven, Toen Jezus ten hemel opvoer, Jesus said in John chapter 14, verse 2, zei Jezus in Johannes 14 vers 2, in my Father's house are many in mijn mansions. vaders huis zijn vele woningen. If it were not so, Als het niet zo was, I would have told you. zou ik u dit gezegd hebben. So obviously there are mansions in heaven. Dus er zijn woningen in de hemel. And therefore Jesus said, I go to prepare a place for you. En als hij zegt, ik ga heen om een plaats voor u te And if I bereiden. go, En als ik heen ga, I will come back again. kom ik weer terug. So that's a promise that Jesus gave his disciples. Dat is een belofte die Jezus zijn discipelen gaf. And the church of Ephesus was looking forward for the second coming of Jesus En de Christ. gemeente te Efeze, die keek daarnaar uit. But Jesus didn't come in the Smyrna period. Maar hij kwam niet in de tijd van de For gemeente there te was Smyrna. great persecution. Er was een grote vervolging. God's people had to go into hiding. Gods volk moest zich terug schuilhouden. The devil tried to destroy God's people. De duivel probeerde Gods volk te vernietigen. But the devil couldn't. Maar hij kon niet. And so the devil changed his strategy. Hij veranderde zijn strategie. He made the church very popular. Hij maakte de gemeente heel populair onder de mensen. But then apostasy crept into the Maar church. afval sloop binnen in de gemeente. And God's people were forced to leave the church. En toen werd Gods volk, voelde zich gedwongen And de the gemeente te devil- verlaten. And the devil intensified his attack against God's people. En hij maakte zijn aanval op de gemeente alleen maar intenser. And we come to the Thyatira era. En dan komen we in de periode van Thyatira. God's people were forced to flee to the wilderness. Gods volk, die moest vluchten naar de wildernis. Yet they looked forward for the second coming of Jesus Maar ook Christ. toen keken ze uit naar de wederkomst van Jezus. And then the Protestant Reformation began. En toen begon de tijd van de reformatie. Now remember Wycliffe. Wycliffe, He laid the egg of the Protestant hij Reformation. legde de voedingsbodem voor de protestantse reformatie. And Martin Luther hatched the egg. En Maarten Luther die bracht het echt tot wasdom. The Roman Catholic Church received a deadly wound at that time. Toen ontving de Rooms-Katholieke Kerk een dodelijke wond. Now in 1662, In 1662, there was an act that was passed. It's called the Act of Uniformity. toen werd er een verdrag uitgevaardigd. Dat was het verdrag van uniformiteit. Under King Charles II. Koning Charles II. And we find that the Anglican Church split up En de Anglikaanse kerk splitste zich op. and gave rise to the Presbyterians, Presbyterianen. the kwamen eruit. Congregationalists, Een zekere groep. the Baptists, Baptisten. and the Seventh-day Baptists, En ook een groep die heet de and Zevensdags the Baptisten. Quakers. En de Quakers. And God's people were not recognized as a church officially. Gods volk werd destijds niet officieel als gemeente erkend. But eventually the Toleration Act of 1689 was passed. Het tolerantieverdrag van 1689, dat er rolde uit. And they were accepted as a church. En uiteindelijk werden ze als ware And then we gemeente come opgenomen. To Philadelphia now. Toen kwamen we de tijd van Philadelphia. There was a revival of brotherly love. Er was een revival, opwekking van broederlijke liefde. And that was the period when the gospel went to all parts of the world. En toen bereikte het evangelie alle delen van de wereld. Now if you look at the years 1750 to 1844, Als je kijkt naar de tijdsvak 1750 tot 1844, events took place. vonden in die periode bijzondere Now I'm gebeurtenissen just trying to plaats. show you that Jesus is coming soon. Ik wil alleen laten zien dat Jezus spoedig terugkeert. Well, there was a great earthquake. Er was een grote aardbeving. When did it take place? Wanneer vond dat plaats? 1755. 1755. And then the sun was darkened De zon werd duister in 1780. in 1780. And that very night, the moon turned to blood. En dezelfde avond veranderde de maan in bloed.
And then there was a spectacular fall of the meteors in 1833. En toen in 1813 was er een grote sterrenregen. Now God has given us this in His Word. God gaf ons deze tekenen in zijn woord. If you go to Revelation chapter 6 Als u naar Openbaring 6 gaat, and verse 12. vers 12. Now here it's talking about the seven seals. Hier wordt gesproken over de 7 zegels. And the sixth seal is literal. En de 6e zegel is letterlijk. In verse 12 it talks about a great earthquake. Er wordt in vers 12 gesproken over een grote aardbeving. And then the sun became black as sackcloth. En de zon die werd zwart als een zwarte zak. And the moon became as blood. En de maan werd als bloed. And in verse 13 it talks about the stars of heaven fell onto the earth. En de sterren van de hemel vielen op de aarde. Not the literal stars, Niet de letterlijke sterren, but the meteors that fell on this earth. de meteoren die vielen op deze aarde. Now what is very interesting, it came out in the newspaper. Dit verscheen in een van de nieuwsbladen. The night the stars fell, De nacht dat de sterren vielen, the 1833 meteor shower. de meteorenregen van Now 1833. the first recorded fall of this meteor was recorded way back on November 12, 1799. De eerste registratie van een dergelijk fenomeen was 12 en 13 november And the most 1799. spectacular fall fell in 1833. Maar de meest spectaculaire gebeurtenis was november 12 en 13 van 1833. So after 33 years this was happening. Dus 33 jaar later And gebeurde so dit they weer. predicted that in 1866 En toen ging men de voorspelling doen dat in There will be 1866 another fall, er nog een sterrenregen zou but not volgen. as spectacular as the one in 1833. Maar niet van die omvang als die in 1833. And so now the astronomer said in 1899 Dus de astronomen die deden de voorspelling in there will 1866 be another fall. zal er een nieuwe meteorenregen volgen. But in this year there was no fall. Maar in 1899 This tells us that this is kwam er geen something sterrenregen. supernatural. Er kwam er niet zo'n natuurverschijnsel. Met andere woorden, dit was bovennatuurlijk. And in this article they wrote, En in het artikel dat ze schreven, while the average period and trajectory is 33 years, alhoewel de gemiddelde periode ongeveer 33 jaar is, this isn't always exact. dit is niet altijd exact zo. There were similar showers in 1866, Er waren dergelijke meteorenregens in 1866 en 67. however, when the astronomers predicted the next date as 1899, Maar toen de astronomen de voorspelling deden dat de volgende gebeurtenis zou plaatsvinden in 1899, it did not come to pass. toen werd het niet vervuld. Who is saying this? Wie schrijft dit? These are the secular writers. Dit zijn seculiere schrijvers. You know, today the people in the world look at spiritual people to be abnormal people. Tegenwoordig kijken mensen in de wereld naar christelijke mensen als rare mensen. But here these secular writers could see clearly Maar hier konden de seculiere schrijvers duidelijk zien that the fall of these meteors is not something natural. dat de meteorenregens die er waren niet dat die bovennatuurlijk Now zijn. God gave these literal signs in the heavens De Heere God die gaf deze zichtbare tekens in de hemel, so that man could literally see for himself. zodat de mens voor zichzelf letterlijk kon zien. Now the sixth seal has not completed. De 6e zegel is nog niet volledig Because let's go voltooid. back to Revelation chapter 6 We gaan terug naar Openbaring 6. and verse 14 completes the sixth seal. Vers 14, dat voltooit de 6e zegel. That says the heaven departed as a scroll. De hemel die rolde zich op, trok zich terug als een scroll, When een it is boekrol, rolled together, wanneer het samen gerold is. and every mountain and island were moved out of their places. En elke berg en eiland worden uit hun plaats Now worden this die takes place gebracht.
This takes place during the 7 last plagues, Dit zal gebeuren tijdens de 7 laatste plagen. just before Jesus comes to this earth. Vlak voordat Jezus komt op deze wereld. Because verse 15 says, the kings of the earth and the great men and the rich men Want er staat in vers 15, direct daarna, en de koningen van de aarde en de grote mannen en de rijke mannen hid themselves in the dens and in the rocks of the hielden mountains. zich schuil in de spelokken en kloven van de bergen. And asked the mountains and rocks to fall on them. En ze vroegen aan de bergen aan de bergen en de valleien, val op ons. Why? Because they could not see Jesus coming. Omdat ze die aanblik van Jezus komst niet konden verdragen. But we want to come to our time now. We willen nu tot onze tijd komen. Now let's see from 1844 onwards. Dus laten we even kijken vanaf 1844 en daarna. Now we all know in 1844 Jesus entered the most holy We weten, place. Jezus is sinds 1844 het heilige der heiligen binnengegaan. And if God's church was ready, En als Gods gemeente klaar was, the Sunday law would have been passed in zou de zondagwet 1888, uitgevaardigd zijn in 1888, but it was not passed. maar het gebeurde niet. Now today we are in the year Nu 2026. zijn we in 2026. We all know that the Sunday law is coming very We soon. weten dat de zondagswet spoedig komt. You can see what is happening in the United States of America. Je ziet wat nu gebeurt in Amerika. Everything is based on Project 2025, Alles is gebaseerd op Project 2025. which were written by Catholics. Dat geschreven is door katholieken. Everything based on the Catholic social principles. En dat is gebaseerd op de sociale katholieke principes. And we know that the Sunday law is coming very soon. We weten dat de zondagswet spoedig komt. And then we know that God's people, their probation will close first. En dan weten we dat de genadetijd voor Gods volk eerst zal sluiten. And then the general close of probation for the world. En dan volgt de wereldwijde sluiting van genadetijd. Then God's wrath will fall in the form of the 7 last plagues. Dan komen de 7 laatste plagen. And then Jesus will come. En dan komt Jezus weer terug. You know, this is the timeline. Dit is de tijdlijn. We want Jesus to come We soon. willen dat Jezus spoedig terugkomt. But we have to be what? Patient. Maar we moeten geduldig zijn. There seems to be a delay. Er lijkt een uitstel te zijn. But remember, Vertraging. the promises will be fulfilled. Maar onthoud, de beloften zullen vervuld worden. From 1844, we find that 182 years have gone by. Sinds 1844 zijn 182 jaren verstreken. From 1888, 138 years have gone En by. sinds 1888 tot vandaag 138 jaren. Many are discouraged. Velen zijn ontmoedigd. Many are saying, I don't think the Lord will come in my lifetime. Velen beginnen dus te zeggen, wie weet komt de Heer niet in terwijl ik nog leef. But we are not to be disheartened or discouraged. Maar we moeten niet ontmoedigd raken. It says here, I saw that watch after watch was in the past. Ik zag dat, wacht na wacht was in het verleden. Should there be a lack of vigilance? Moet er nu dan een tekort zijn aan ernst en toewijding, ijver? The Lord is saying, oh no, Oh nee, zegt de Heer. we should be watchful. We moeten waakzaam zijn. For now the moments are fewer than before the passing of the first watch. Want nu zijn de momenten die we nog hebben minder dan die we hadden sinds de eerste wacht. Now the period of waiting is necessarily shorter than the first watch. Nu is de periode dat we moeten wachten natuurlijk veel korter dan tijdens de eerste wacht. How much more need of double watchfulness in the second watch? Hoeveel meer ernst en ijver moeten we nu hebben tijdens de tweede wacht? The passing of the second watch has brought us to the third.
En het voorbijgaan van de tweede wacht heeft ons gebracht tot de derde. The third watch calls for threefold earnestness. En het eist van ons een drievoudige ijver. Now let us look from a historical point of view. Laten we even ernaar kijken vanuit een historische gezichtspunt. When was the first watch? Wanneer was de eerste wacht? Well, the fall of the Ottoman Empire. Bij de val van het Ottomaanse Rijk. When on August 12, 1840, Op 11 augustus 1840. it was the start of the first watch. Dat was het begin van de eerste wacht. And it ended in spring 1844. En het eindigde in de lente van 1844. And then the second watch began En de tweede wacht begon and ended in 1844 en eindigde autumn. in 1844. You see how we are progressing. Ziet u hoe wij progressie boeken? Sister maken? Ellen G. White said now we're in the third watch. We zitten in de derde wacht. When did the third watch begin? Wanneer begon de derde wacht? From 1844. Vanaf 1844. When will it end? Wanneer gaat het eindigen? When the Sunday law is passed. Wanneer de zondagswet uitgevaardigd wordt. You see where we are in time? Ziet u waar we ons bevinden in de tijd? And then begins the fourth watch. En daar is de vierde wacht gaande, begint. So what is the Lord telling us? Wat vertelt de Heer ons? Not to become impatient. Om niet ongeduldig te worden. Because to become impatient Als we ongeduldig worden, now would be to lose all our earnest persevering watching heretofore. zou ervoor zorgen dat al onze inzet in het wachten tot nu toe verloren zal gaan. You know, we have come a long way. We hebben al een hele weg afgelegd. We have seen our pioneers who have gone through the time of waiting. We hebben al onze pionieren gezien hoe zij die tijd wachtende doorgebracht hebben. And they remain faithful to God. En ze bleven trouw aan de Heer. Soon the race is going to end. Spoedig zal de race tot een einde komen. Why has God delayed his coming? Waarom heeft God zijn komst vertraagd? Did you have this question in your mind? Heeft u deze vraag wel eens gehad in uw hoofd? Why has God delayed? Waarom heeft hij het uitgesteld? If the master should come, Als de meester zou komen, so many would be found unready. zouden zoveel onvoorbereid gevonden worden. God's unwillingness to have his people perish has been the reason for so long delay. Gods ongewilligheid om zijn volk te laten verloren gaan is de grootste reden waarom hij zijn komst uitstelt. You know, God is in the job of saving souls. God is bezig, of hij doet het werk van het redden van zielen. God wants many to be safe in his kingdom. En hij wil dat velen gered worden voor zijn koninkrijk. But today, Maar vandaag, we let go the arm of the Lord too soon. we laten de arm van de Heer te snel los. You know, when you get into a trial, Wanneer je in een beproeving komt, immediately you get discouraged. dan worden we heel snel ontmoedigd. Now, I have had many trials in my life, Ik heb veel beproevingen gehad in mijn and I leven. have learned one thing: En één ding heb ik geleerd. never complain. Niet klagen. God has a plan. God heeft een plan. I can never forget when I missed my international flight, Ik weet nog toen ik mijn internationale vlucht verloor. right from Amsterdam to India. Direct vanuit Amsterdam naar India. I have never missed any international Ik flights. heb nog nooit een internationale vlucht But gemist. the Lord wanted me to miss that international flight. Maar de Heer die wilde dat. To make the story short, Om het verhaal kort te maken. because I had to meet someone coming from Nigeria. Want ik moest iemand ontmoeten die uit Nigeria kwam. An Indian man was coming, Een Indiaanse man. but not on the same day as I was traveling. Maar niet op dezelfde dag dat ik vloog. Coming one day later of my travel. Maar een dag later. And so the Lord
allowed me to miss that international flight. Dus de Heer liet toe dat ik mijn vlucht zou verliezen. And God worked things. En de Heer die bewerkte dat, die werkte dingen uit. I've never traveled by business class, Ik heb nog nooit business class gevlogen. but the Lord put me in business class. Maar de Heer zette mij in de business class. And the man who sat next to me En die man die naast mij zat, appeared to be a rich businessman, leek een rijke zakenman te zijn. but he was a worker in Nigeria. Maar hij was een werker, een arbeider in Nigeria. And we got into talking. En we raakten in gesprek. And eventually, to make the story short, Om het verhaal kort te maken. today he's a 7-day Adventist. Vandaag de dag is hij een zevende-dags Adventist. His whole family. En hij en zijn hele familie. So never complain. Dus nooit klagen. If you miss your flight, Als je je vlucht mist, rejoice in the Lord. verheug je in de Heer. Because God has a plan for you. Maar hij heeft een plan voor je. If you have financial Als difficulties, je financiële moeilijkheden hebt, praise God. prijs de Heer. God will provide. Hij zal voorzien. Because he's a great provider. Want hij is een grote voorziener. You know, often we picture God to be our little God. Vaak zien we God als een kleine God. God does the impossibles for us. Maar hij doet het onmogelijke voor ons. So never complain. Dus nooit klagen. You know, Satan uses discouragement as his primary tool. En ontmoedigde mensen gebruikt hij als zijn voornaamste instrument. And remember, God is refining our characters. Vergeet niet, God verfijnt onze karakters. God is pruning our characters. Hij schoont het op. And therefore, if anything bad happens to me, Dus als er iets ergs mij overkomt, I always say, yes, the Lord has to prune me. dan zeg ik altijd, ja, de Heer die moest mij schoonmaken. Snoeien. If the Lord does not give me a good mattress to sleep, Als de Heer mij geen goed matras geeft om op te liggen, it's to prune me. dan is het om mij er hier of daar If te snoeien. If I don't have the comforts of life, it's because God wants to prune me. En als er bepaalde gemakken van het leven ontbreken, dan is dat God mij hier en daar wil So the world may bijschaven. laugh at you that Jesus is not coming. The world may laugh at you Dus de wereld die kan u uitlachen that dat Jezus nog niet komt. Jesus is not coming. So now another question. Who are in the greatest danger? De volgende vraag. Wie bevindt zich in het grootste gevaar? Those who exercise but little faith now. Zij die nu nog een klein geloof uitoefenen. Are in the greatest danger of falling under the power of satanic delusions. Bevinden zich nu in het grootste gevaar om te vallen onder de kracht van satanische Because de misleidingen. they have never made it a habit to trust in God. Omdat zij er geen gewoonte van gemaakt hebben om te vertrouwen in de Heer. So all the trials that you face is basically for you to trust in God. Dus alle beproevingen die waar we voor staan, die zijn er om ons te laten vertrouwen in God. Often people are praying for the trials to disappear from their Veel lives. vaak bidden wij dat beproevingen uit ons leven, moeilijkheden uit ons leven gaan. Not that you should invite trials Niet dat wij ze moeten uitnodigen nu, or invite persecution. of vervolging moeten uitnodigen. God will bring trials in your life. God zelf die brengt ze You know, when the soms, children of staat E- ze toe. When the children of Israel fled Egypt, Toen het volk Israël Egypte uitging and they came before the Red Sea, en zij voor de Rode Zee kwamen. and Pharaoh's army was behind them. En Farao's leger achter ze was. They could see Pharaoh's army getting closer and closer. Ze zagen hen steeds dichter naderen. And they were looking to the leadership of En Moses ze keken naar het leiderschap van Mozes to save them. om hen te redden. They looked in the right side, huge mountains, Ze keken recht van hen, naar Left grote side. bergen. huge mountains. Links van hen, grote bergen. Before them, the Red Sea. Voor hen, de Rode Zee. Where to go? Waar nu heen te gaan? But we know the Lord
parted the Red Sea. Maar de Heere die scheidde de wateren. And therefore today we need to have a Red Sea experience. We hebben die Rode Zee ervaring nodig. Very soon every earthly support will be cut off from this world. Spoedig zal elke aardse support afgesneden worden. You cannot participate in society. U kunt niet meer deelnemen aan de samenleving. You cannot travel. U kunt niet meer reizen. You cannot buy your food supplies from the Of supermarket u nodige voedingsmiddelen kopen. because you have not accepted Sunday. Omdat u de zondag niet geaccepteerd hebt. You cannot buy, U you kunt niet cannot kopen, sell. u kunt niet verkopen. What will you do? Wat zullen we dan doen? Today you may treasure your jobs. Nu kunnen wij ons werk op prijs stellen. But very soon you lose your job. Maar spoedig moeten we het gaan we het verliezen. Right now, Nu nog we are in the AGI. zitten we in de AGI. That is the Artificial General Intelligence. Oh, AI, de tijd van AI. AI is going to do our jobs. AI doet veel van ons. Oké. Oké. Dan dat je dan ook je werk gaat verliezen. Okay, let Yeah. me just put it this way. The world will be run by AI. De wereld die zal bestuurd worden door AI. AI has been with us for the last, maybe I would say 10 years. AI is al bij ons de laatste 10 jaar. They put in the data Ze zetten ze zetten de data. and they know how the computer will pick those data. En ze weten precies hoe wat de computer gaat doen en hoe het erop reageert. Now they're trying to connect humans with machines. Nu zijn ze bezig om mensen te verbinden met machines. It's already happening in the medical world. Het gebeurt al in de medische wereld. That is artificial general intelligence. Dat is dus artificieel, dat is kunstmatige algemene intelligentie. Dat Now, toegepast wordt. the next step is ASI. En de volgende stap is ASI. Artificial super intelligence. Dus kunstmatige superintelligentie. That is modern spiritualism. En dat is modern spiritisme. Even the CEO of Google could not understand AI fully. Zelfs de directeur van Google die kon dat concept niet volledig bevatten. Because now the data is put, Want nu wordt die data die wordt ingevoerd. but who makes that selection? Maar wie maakt de selectie? Not the programmer. Niet de programmeur. The robot itself makes that selection. De robot zelf doet dat. You see what's happening? Ziet u wat er gebeurt? So we're entering ASI. We naderen de tijd. We gaan de tijd in van ASI. Now all the jobs will be taken. Dat wil zeggen dat de meeste beroepen genomen worden. Not that you'll go hungry. Niet dat u dus honger gaat lijden. All the basic amenities will be given to you. Alle primaire benodigdheden die worden u gegeven. But according to these secular thinkers, Maar volgens deze seculiere denkers they have given us a date. hebben ze ons een datum gegeven. And that is by the year 2030. En dat is het jaar 2030. That you will own nothing, Dan bezit u niets, but you will be happy. maar u zult blij zijn. Products become service. En producten worden dus een dienst. And it is going to be a subscription life. En er zal een soort van abonnementsconcept zijn. You will own nothing, U zult niks bezitten, but you will have everything maar je zult alles hebben. through subscription. Door je aan te melden, door er ergens een And if you abonnement te hebben. do not bow down to the image of the beast, En als je dan niet buigt voor het beeld van het beest, you will be cancelled from society. dan word je gewoon eruit gezet. So what must we do? Wat moeten we dan doen?
We have to exercise our faith. We moeten dan ons geloof We have to kunnen put our benutten. trust in God. We moeten ons vertrouwen in God kunnen Now stellen. you may say we don't have big forests like India, Maar u kunt zeggen, wij hebben niet zulke grote bossen als India. where you can disappear. Waar u opeens kunt verdwijnen. Now the country land that I have, Het land dat ik zelf bezit. people cannot find where I'm staying Mensen kunnen mij niet vinden waar ik ben. because it's such a remote place. Want het is op zo'n vergelegen plek. Not that the government cannot find me Niet dat de overheid mij niet kan vinden. because they have technology. Want met die technologie die ze hebben vandaag. But remember, Maar the Lord can blind the eyes of your persecutors. de Heere kan de ogen van onze vervolgers verblinden. God can make this building not seen by the De persecutors. Heere die kan ervoor zorgen dat dit gebouw onzichtbaar blijft voor onze We vervolgers. have to learn to trust in We God moeten nu, Heer, leren om in de Heere te vertrouwen. in good times and in bad In goede times. en in slechte tijden. Often we remember God in bad times. Vaak herinneren we God in slechte tijden. In good times we forget En God. in goede tijden vergeten we Hem. And therefore we need to make it as a habit to trust in God. Daarom moeten we er een gewoonte van maken om op de Heer te vertrouwen. What kind of faith do we need to have? Wat voor geloof hebben we nodig? We need to have a faith that can endure weariness, We moeten een geloof hebben dat in staat is te verdragen that can moeheid. endure what? Delay. En die ook een vertraging, uitstel kan That can weerstaan. endure hunger. Honger. A faith that will not faint though severely tried. Een geloof dat niet laat varen wanneer het ergens heftig getest wordt. Now, how many of you have faced persecution? Hoeveel van ons hebben vervolging ervaren? Any religious persecution? Enige religieuze vervolging heeft u dat wel eens meegemaakt? If you live in a non-Christian country, you will face. Als u dat in een niet-christelijk land woont, dan zult u dat daarmee te maken krijgen. When persecution comes, Wanneer vervolging komt, or when a crisis comes, of wanneer een crisis aanbreekt, character is revealed. dan wordt het karakter geopenbaard. You know who is your true friend Je in a weet, time of je crisis. weet wie je ware vriend is in een tijd van crisis. You can see for yourself. Dat kun je zelf zien. You may have many friends before the crisis, Voor de crisis kun je veel vrienden hebben, and when the crisis comes, maar wanneer de crisis losbarst, out of 10 friends, you will find only one good van de friend. 10 vrienden blijft er soms 1 over. So now we all sing we're Seventh-day We Adventists. zeggen allemaal, we zijn zevende-dags Adventisten. We're proud of our church. We Proud of our church. zijn trots op onze kerk. We are 23 million people. We hebben 23 miljoen mensen. But you know what Sister Ellen G. White said? Maar weet je wat Ellen White zegt? Not 1 in 20 will make it to heaven. Niet 1 op de 20 zal het halen de hemel binnen te gaan. So do the mathematics now. Doe maar de berekeningen. 1 person means 1 is to 20 1 op 20 is 5%. is 5 5%. percentage. Is 5%. 5% of 23 million. 5% van 23 miljoen. Anyone is a mathematician? Hier iemand een wiskundige? AI would have done that job. AI zou het zelf van elkaar hebben gekregen. It's 1,150,000. Is 1.150.000. That's not much. Dat is niet zo heel veel. So we need, yes? Correct. Yes, it's less than 1 in 20, but just for the calculation I put 1 is to 20. That's right. So less than 1 is to 20. Minder dan 1 op de 20. So how must we make use of our time? Dus hoe moeten we gebruik maken van onze tijd?
Here it says, the period of probation is granted to all to prepare for that time. De tijd van genade is gegeven om ons voor te bereiden op die tijd. How are we using our time? Hoe gebruiken wij onze tijd? Today, people are trying to make their earthly goals as if it's going to last forever. De hele ten dagen maken wij van onze aardse doelen alsof het eeuwig blijft bestaan. All who will lay hold of God's promises will succeed. Allen die beslag leggen op Gods beloften zullen slagen. When waves of despair, which no language can express, sweep over the suppliant, Wanneer de golven van wanhoop, die geen taal kan beschrijven, zal komen over de persoon die bidt tot de Heer. how few cling with unyielding faith to the promises of God. Hoe weinigen zijn er die dus met een onverschrokken geloof vasthouden aan de belofte van God. How does God work in us? Hoe werkt God in ons? If we allow our minds to be absorbed by worldly interests, Als wij toestaan dat onze gezindheid, ons denken opgeslokt wordt door wereldse... the Lord may give Belangen? us time by removing from us our idols of gold, of houses, or of fertile land. Dan kan het zijn, dan zal de Heer ons tijd geven door al onze afgoden van goud, huizen of vruchtbaar land weg te nemen. You know what drives life today? Wat drijft het leven vandaag? If you have no hope, Als je geen hoop hebt, people commit suicide. dan begaan veel mensen zelfmoord. So what is really driving our life today? Maar wat drijft ons echt vandaag de dag? Is it money? Is het geld? Is it power? Is het macht? Is it pleasure? Is het plezier? Is it ease of life? Is het gemakzucht? You know, something has to motivate you Iets moet je motiveren in order to move forward in this world. om ons voor te doen bewegen in deze wereld. Some will say, well, money is my God. Sommigen zullen zeggen, geld is mijn God. Money drives my life. Geld drijft mijn leven. But what is the Lord telling us here now? Maar wat vertelt de Heer ons hier? I will remove your idols. Ik zal uw afgoden wegnemen. I will remove what you like. Dat waar je van houdt, dat zal ik weghalen. You know, for our good, God is doing this. God die doet dit voor ons eigen bestwil. You may have a business. U kunt een bedrijf hebben, een zaak. Business becomes a failure. En u gaat falen. But the Lord knows the future. Maar de Heer kent de toekomst. The Lord knows that in 2 years or 3 years time there'll be no business. De Heer weet dat in 2 of 3 jaar tijd er geen bedrijvigheid meer is. Everything will be operated by AI. Dat veel of alles overgenomen wordt door AI. You know, God knows everything. De Heer weet alles. So what we cherish as our spiritual idols, God will take it away. Dus wat wij waarderen als onze geestelijke afgoden, die moet God weghalen. God's people are to manifest their peculiar character, their separation from the world. Gods volk moet dat manifesteren. Dat is namelijk een bijzonder karakter en hun verwijdering van de wereld. By our watching position, Door onze wachtende positie we are to show that we are truly strangers and pilgrims upon the earth. moeten we laten zien dat wij waarlijk vreemden en pilgrims zijn op deze aarde. While worldlings are all earnestness and ambition to secure earthly treasure, Terwijl wereldlingen hun best doen en ernst tonen en ambitie in het veiligstellen van aardse schatten, God's people are not conformed to the world. moet Gods volk zich niet gelijk worden aan deze wereld. So we must be in a watching, waiting We position. moeten ons bevinden in een wachtende, wakende positie. Because this world is not our home. Want deze wereld is niet ons thuis. Because we seek a better home. We zoeken naar een betere woonsteek. We seek a better country. Een beter land.
As it says here in Hebrews chapter 11 Zoals verse 16, staat in Hebreeën 11 vers 16. God's people desired a better country. Gods volk ambieert, kijkt uit naar een beter land. And so they were not ashamed to call God their God. En daarom, vanwege dat verlangen, schaamden zij zich niet God hun God te noemen. Because God has prepared a home for them. Want God bereidt een plaats voor hen. And therefore, as En daarom, Jesus said, zoals Jezus zei, I go to prepare a place for you, ik ga heen om een plek voor u te bereiden. that where I am, Dat waar ik ben, that ye may be there also. dat u ook daar mag zijn. So this day is not far off. Deze dag is niet ver van ons. We know time is short. We weten, de tijd is kort. Death can come to anyone. De dood kan ons allemaal treffen. Let us not be looking only for the Sunday law Laten we niet alleen uitkijken naar de zondagswet or for Jesus' soon return, of voor Jezus' spoedige komst. because tomorrow is not guaranteed for any one of Want us. morgen is ons niet met zekerheid gegeven. No one can escape death, Niemand kan de dood ontvluchten. for the wages of sin is death. Want de wegen van de zonde zijn de dood. And therefore we need to be on our guard, Daarom moeten we op onze hoede zijn. to be watching En wakende zijn. and praying. En biddende. And therefore as we learn the truths during this camp meeting, Dus als wij de waarheden leren gedurende deze camp. you may learn about prophecies, U mag veel leren over profetieën. you may learn about doctrines, En veel over doctrines. but if you don't apply the truth in your life, Maar als we de waarheden niet toepassen in ons leven. it is of no use. Dan heeft het geen nut. So we need to examine ourselves Dus wij moeten onszelf examineren. and prepare ourselves to meet Jesus. En onszelf voorbereiden op Jezus' komst. We need to put our house in We order moeten ons huis op orde zetten. so that when Jesus comes, Zodat wanneer Jezus we can komt, shout and say, wij this is our God. kunnen schreeuwen en uitroepen. Dit is onze God. We have waited for him. Op hem hebben wij gewacht. So I pray that each one of us Ik bid dat elk een van ons will enjoy the camp meeting, de campmeeting mag, will grow ervan mag spiritually, genieten. will grow geestelijk mag spiritually, groeien. so that we can come closer to Jesus. Zodat we dichter tot Jezus kunnen komen. May God bless you. Mogen de Heer u zegenen. That's my prayer. Amen. Okay, let's kneel down for prayer. Those Laten of we you who knielen can voor kneel. gebed, voor wie dat kan. Our gracious and heavenly Father, Onze genadevolle hemelse Vader. we are not worthy to stand before you, We zijn niet waardig om voor u te staan. for we all have sinned and have come short of thy glory. Want we hebben allemaal gezondigd en schieten tekort aan uw heerlijkheid. But you have made it possible U hebt het mogelijk gemaakt by sending your Son, Jesus Christ, door uw Zoon Jezus te zenden. to die for each one of us. En om voor elk een van ons te sterven. Jesus is our bridge builder. Jezus is onze bruggenbouwer. And we thank you, Lord, for giving this precious price to us. En we zijn dankbaar dat u deze waardevolle Christus aan ons gegeven heeft. We know your coming is soon. We weten dat uw komst spoedig is. We have been waiting for many years. En we hebben vele jaren gewacht. And I pray, Lord, that we will not become discouraged En ik bid, Heer, dat we niet ontmoedigd raken. or disheartened, Of niet meer zo vurig van hart. but that we proclaim the promises that you have given us. Maar dat we de belofte die u ons geeft, dat we die mogen claimen. As Jesus clearly told us Zoals Jezus duidelijk tegen ons zei. that he is coming back again. Dat hij weer terugkomt. We know prophecies are fulfilling right before our very own En we eyes. zien dat profetieën zich aan het vervullen zijn vlak voor onze ogen. And we know that it will be fulfilled very soon. En we weten dat het spoedig vervuld zal worden. And I pray, Father, that we will not slumber, En ik bid dat we niet mogen slapen.
But we will watch and pray. Maar we mogen waken en bidden. And most important of all, En het meest belangrijke van alles, that we examine ourselves, dat we onszelf toetsen. that we will confess every sin in our heart. En elke zonde in ons hart mogen belijden. Because if we have one sin in our heart, Want als we één zonde in ons hart hebben, we cannot be safe in your kingdom. kunnen we niet gered worden in uw koninkrijk. I pray that we will strive for perfection in Christ. Ik bid dat wij mogen strijden strijden voor perfectie in Christus. The devil wants us to believe that it is not possible. De duivel wil ons laten geloven dat het niet kan. But we know not by our power, Maar we weten niet door onze macht, by your power and grace we can become maar overcomers. door uw macht en genade kunnen wij overwinnaars worden. Help us, Lord, to be connected to thee. Help ons om met u verbonden te zijn. And let us not separate ourselves from the source of life, En dat we onszelf niet verwijderen van de bron van het leven. but that we will accept thee fully, Maar dat we u volledig mogen accepteren. not with a divided heart, Niet met een verdeeld hart, but with a complete heart. maar met een volledig hart. To love you, Lord, with all our heart. Om van u te houden, Heer, met een volledig hart. Thank you, Lord, for your great love. Dank u wel voor uw grote liefde. I pray that you bless this camp meeting. Ik bid dat u deze campmeeting mag zegenen. Bless everyone who has come to listen to your word. Zegen ieder die komt om te horen naar uw woord. Bless the preachers too. Zegen de sprekers. And I pray, Lord, that this camp meeting will be a good one. En dat deze campmeeting een goede mag We zijn. never know, this may be the last camp meeting. We weten maar nooit, misschien wel de laatste. Whatever may be the case, Wat het ook zijn mag. may we march forward Dat wij voorwaarts mogen to marcheren. proclaim the gospel message En om het evangelie te brengen. to every nation, kindred, tongue, and people. Natie, taal, volk en geslacht. Thank you for hearing our prayers. Dank u wel voor het horen van onze gebeden, For I Vader. pray in Jesus' name. Want we bidden dit in Jezus' naam. Amen. Amen. Yes. We thank Brother Deaver for this presentation. We bedanken broeder Diever voor de presentatie. We will have some supper in about 15 minutes for those who 15 want minuten hebben to we have avondeten. supper. Voor zij die dat willen. And after that, if there's anyone still who doesn't have a place to stay, then we will get it organized to get the people to their accommodation. En als er nog mensen zijn die geen slaapplek hebben, dan gaan we kijken voor accommodatie. And tomorrow morning at 7:15, we will have the worship Morgenochtend 7:15 hebben wij ochtendwijding. with Brother Sebastian de Groot. Broeder Sebastian de Groot. And after that will be the breakfast. En daarna hebben wij ontbijt. So we wish you a good evening We wensen u een goede avond. and see you all tomorrow morning back in this En place. zien u allen morgen weer op deze plek.